Wielree was redelijk blij met de brouwerij. Niet alleen dat het een werkgever was, maar je kon er ook altijd terecht. Het is allemaal iets van ons. We zijn eigenlijk, zoals we nu zijn en waren, één grote familie. Uiteindelijk waren de dingen die hier ook hier in Wielree geboren. Frits Brandt, Guus Brandt en Jan Brandt. Dus het waren van oorsprong Wielreenaren met een sterke binding met die gemeenschap. De sfeer binnen de brouwerij, het was echt een familiebedrijf. Sociaal heel erg goed in de brouwerij. Iedereen had voor elkaar wat over. Ook de familie Brandt was altijd loyaal naar de werknemers toe. Maar ook gewoon het gezellige. En dat je met trots en ook met plezier weer naar de brouwerij kwam. Mijn ouders hadden een boerderij tegenover de brouwerij. En het hoorde gewoon bij ons en bij het dorp. De brouwerij hoort er gewoon bij. Brandt heeft altijd proberen te zorgen dat mensen hun werk konden houden. En natuurlijk bij afdelingen waar het zwaar was, bijvoorbeeld om met fusten te werken. Er waren fusten in die tijd van 75 liter. Dus dat was tegen de 90 kilo als je die moest hanteren. Op den duur waren er mensen die daarvoor niet meer konden op grond van rugklachten en zo. En dan werd er altijd gekeken, is er plaats bijvoorbeeld om iemand als portier in te zetten. Dus zo probeerde Brandt altijd voor mensen het werk te behouden en niet iemand maar te hoeven wegsturen van we kunnen je niet meer gebruiken. Dat was volstrekt niet de filosofie. Elke vrijdag om 12 uur, daar werd een pallet neergezet bij het brouwhuis daar. Er stond iemand met een lijst voor te kijken wie neemt er een kratje mee. Maar om 12 uur kwamen ze als vliegen op die pallet af. En dan ging dat hop, hop, hop. En dan was hij aan het kijken en er waren alweer 4 kratten weg. Dus de pallet was leeg en hij had maar geloof ik een stuk of 10 kruisjes kunnen zetten. Maar er waren ook mensen bij die hadden bijvoorbeeld communie. En die kregen dan 2 kratten van die collega's. Dus dat werd ook wel een beetje eerlijk verdeeld. Of die had verjaardag, neem mijn krat en die nog extra mee. En zo. Dus dat werd op een heerlijke manier geregeld. We hebben er nooit moeite mee gehad. Niet van auto's en niet van de geur en niet van parkeren. Helemaal niet. We hebben het altijd heel fijn gevonden om bij de brouwerij te wonen. Het waren gewoon goede buren. Ja, je went eraan natuurlijk ook aan die geur en zo wat. Je rookt het altijd, ja, ik heb het nooit als hinderlijk ervaren. Ja, als we iets organiseerden, dan kon je altijd terecht bij de brouwerij. Er was altijd iemand die zei, oh ja, dan moest het dan eens even bij die en bij die zijn en dan kun je helpen. Dus in latere tijden, toen ik wat nauwer betrokken was bij de brouwerij via mijn vrouw, bleek toch dat die brouwerij bijzonder sociaal was. Dat realiseren veel mensen zich niet, omdat ze niet achter de schermen kunnen kijken. Maar Brandt was een zeer sociaal denkende werkgever. Er was altijd voor iedereen, van welke kwaliteit dan ook, plaats in de brouwerij. Iedereen heeft wat over voor elkaar, iedereen doet met elkaar. We zorgen allemaal tot we met elkaar dat zaakje een boost kunnen geven. Dus we zetten allemaal de schouders eronder. Dus het is echt iets van ons. Dat is echt zoals wij dat hebben, dat familiegevoel. Ja, het is van ons. Er zijn discussies rondom dat 1340. Of dat nou exact 1340 is niet historisch
met historische documenten vast te leggen. Nou, dat klopt wel. Nee, dat klopt eigenlijk niet. Ze zijn uitgegaan van bankrechten. En in Wielree lag dus die bandhuisplicht vast in die bankrechten. En die zijn op een gegeven moment op papier gesteld. En dat deel is bewaard gebleven uit 1430. Maar er staat sinds mensenheugenis. Nou, en als dat 1430 is, sinds mensenheugenis, pakken ze 60, 80 jaar. En dan komen ze op 1340 terecht. Over dat jaar 1340 is nog wel eens discussie geweest of het werkelijk het jaar is, maar er is toch uit geschiedkundig onderzoek gebleken dat er brouwactiviteit in dingen in Wielree was. Dat ik bij het vrijleggen van het voorplein van de huidige kerk in Wielree de funderingen heb teruggevonden van de kerktoren. En hier lag de brouwerij, hier lag de kerk, daar lag de molen, daar lag de pastorie, daar lag het kasteel. En dat was precies een kruis. En toen dacht ik van, potverdikke nog, dat is een bewuste keuze. Dat is gepland, dat is gemaakt, dat is bedacht. Ik vind het dus verantwoord om te zeggen in Wielree, de brouwerij dateert uit de 11e eeuw. Ik kan dat niet bewijzen, ik kan dat indirect wel bewijzen. Er komt een kasteel, er komt een kerk, een brouwerij, een molen. Als er dus een gemeenschap komt, moet er dus een brouwerij zijn. Maar dat is zo is nooit gedacht. Na de Franse Revolutie, dan Franse tijd, zie je dat het aantal brouwerijen afneemt. In Wielree is ook nog steeds die brouwerij. En daar zit een pachter op. En die man die krijgt op een gegeven moment problemen. Die is eigenlijk zeg maar failliet. Daar is toen een advertentie gekomen voor de verkoop van de brouwerij. En die is door brand gekocht. En die heeft toen met een geldlening van de zusters van Moniale Redemptoristin van Partij de zaak een beetje nieuw leven ingeblazen. In het tijdsbestek, dat is dan geweest in 1871 dat brand in beeld kwam. En op 23 december dat jaar is officieel de akte verleden waarbij de heer Lorty de brouwerij en de aanhorigheden overdroeg aan Frederik Edmund Brand en zijn vrouw, mevrouw Pluimakers. Het was zo, Frederik Edmund was spoorwegarchitect en legde overal in het land spoorlijnen, oftewel spoorbruggen aan. Hij was gevestigd aanvankelijk in Venlo. En de volgende standplaats die hij zou krijgen was volgens een verklaring van Frits Brandt, oud-technisch directeur, dat zijn standplaats Rotterdam zou worden. En daar had zijn echtgenote moeite mee om steeds verder van haar geboortegrond af te komen. Zij was uit Gronsveld afkomstig. Toen heeft zij met een vriendin uit Mechelen contact gehad blijkbaar en die heeft daar erop geattendeerd, er is hier in het zuiden een brouwerij te koop. En daar zijn zij toen op ingegaan en dat heeft erin geresulteerd dat Frederik Brandt dus met zijn echtgenote de brouwerij hier hebben overgenomen. De heer Frederik Brandt had een vrij groot gezin en daar waren ook zonen. In dat gezin met name Horry Brandt en Mathieu Brandt. Die twee broers hebben destijds dan de leiding van de brouwerij in handen genomen rond de eeuwwisseling. Mevrouw Brandt was inmiddels weduwe sinds 1882. Van de technisch directeur Mathieu Brandt kwam de heer Guus Brandt in de brouwerij. Zijn vader Mathieu Brandt overleed al in 1927. En er was niks geregeld.
Dus mijn vader is op een gegeven moment toen eigenlijk als jongeman van 19 jaar. En de familie, dat waren eigenlijk 3 staken. En hij is voor de staak Geulhof. En ja, die keken mijn vader aan, want die wilde wel dat dan oppakken, maar hij was 19 jaar. Dus hij heeft van alles in korte tijd moeten doen. Maar dat lag hem wel. Dus wat Guus Brandt heeft ontwikkeld, die heeft dus eigenlijk de hoofdvertegenwoordigers, dat waren zijn apostelen. En die kwamen ook iedere week verslag uitbrengen. Guus had er volledig vertrouwen in die mensen. En omgekeerd ook, die gingen voor dat bedrijf. Dat is op zich een hele goede gedachte geweest van Guus Brandt. Ja, toen heeft hij toch echt wel wonderen moeten verrichten om te zorgen dat het bedrijf op een goede manier aangepakt werd. En een gevoel te krijgen voor de markt. Welke kansen. Dat was waar hij toch wel met een paar mensen, vrienden, die hem regelmatig bezochten, zeg maar, zijn gedachten liet gaan enzovoorts. Wielree was een vrij besloten gemeenschap. Met een groot deel van de werkende bevolking werkte voor de brouwerij. Ja. En dan was het gebruikelijk dat er op een gegeven moment toch een van de ouders naar de brouwerij kwam en zei van, had er nog plaats? Even in de plaat, had er nog plaats voor Minke Jong? Nou, dan werd die vraag per definitie altijd serieus behandeld. En dat deden ze niet uit eigen belang, maar toch uit een sociale bewogenheid. In de zin van, wij zijn niet alleen in Wielree om het bier te verkopen en af te zetten, maar ook voor die bevolking die er is. Herinneringen aan Guus, die kwam bij ons altijd in het café. En het leuke altijd ervan is dat mijn broer Huub en ik wisten dat meneer Guus in de café was en altijd de café ingingen en tot de heer Guus altijd zei, kom jong, kies een stuk chocola. En ging Huub voorop, ik achter hem aan, want ik verschuilde mij altijd achter mijn broer. En dan kregen we een stuk chocola of een doosje pindas of wat. En iedere keer als dat zo was, dan wisten we, ja, meneer Guus is er weer. Dus Huub voorop, ik achter hem aan, kregen we weer, kom maar jong, kies een stuk chocola. Was altijd heel mooi. Ja. Waren die voelde aan dat hij, zeg maar, hij moest iets met het bier. Het was, heeft hij wel eens gezegd, het was dubbeltjes bier, Brandt. Kijk, als je dat bier geen extra lading meegeeft, hoe zet je het in de markt? Hè? Als je, ja, je kunt het hebben. Dus met andere woorden, alleen maar blij zijn dat er wat weg is gegaan. Wat geld is binnengekomen. Maar er niet zo mee bezig zijn. Dat was ook waar een paar, zeg maar, zijn succes aan te danken heeft aan die visie van hem. Het duidelijkste is dat tot uitdrukking gekomen bij Brandt Zup. Dat was in feite, dat was bier over voetstukken. Dus dat was en heel interessant als product, maar ook heel interessant om het uit te stralen. En de upfeests in Wielree zijn eigenlijk daarop afgestemd geweest. Er was dus de behoefte aan een feest. Brandt had een nieuw bier bedacht,
1952, dus up 52, oerpilsner 52. Nou, daar moest feest gevierd bij worden. Er werd een optocht georganiseerd, er was vrij drinken, vrij eten, nou, een geweldig dorpsfeest. Ja, er werden harmonieën uitgenodigd en die speelden dan op de binnenplaats. En op de binnenplaats waren ook genodigden van de directie. Die kwamen dan luisteren naar naar de serenade. En die mensen hadden toch al een paar biertjes op. En die waren dus iets losser en iets vrijer. En ook was Toon Hermens een keer als gast daar. En die pakte de man van de harmonie de bekjes af. En die ging meespelen. En dat was wel een heel erg leuk gezicht. Ja. Wat ook is, hij begreep dat je met Limburg iets kon doen. Het bier waar Limburg trots op is, dat is maar ook duidelijk wat hij wilde. Maar ik zal eens even spieken. Dat is eigenlijk bedacht door een zekere meneer Jansen. En de meneer Jansen had die slogan weer gestolen van een Amerikaans bedrijf. Dan moet ik even spieken. Op basis van een brouwerij in Milwaukee, brouwerij Schulz. Daar houdt de slogan, the beer that make Milwaukee famous. Het bier waar Limburg trots op is. Ja. En geconstateerd, dat is een goede zin. Daar wil ik echt mee, zeg maar, mijn boodschap aangeven. En dat is gewoon goed. Dan maak je aan de markt duidelijk wat je intenties zijn, wat je eigenlijk het liefste wil. Het product wat hier gebrouwen werd, het is gewoon een product waar je altijd plezier bij hebt. Feesten, carnaval, schuttersfeesten, harmoniefeesten, boerenbruiloftfeesten. Overal was brand aanwezig, dus dat straalde je ook uit. Dus brand was gewoon gezelligheid. Wij hoorden eigenlijk bij het Limburgse culturele leven. Daar hoorde brand bij. Een van de duidelijke links die bijvoorbeeld de brouwerij had met de gemeenschap was dat Guus Brandt als van oudsher de voorzitter was, of de erevoorzitter was van de harmonie. De combinatie brouwerij-harmonie, dat stond buiten kijf. Dat was gewoon, als er iets gebeuren moest bij de harmonie, dan regelde de brouwerij dat. Ik kende meneer Guus wel, omdat hij erevoorzitter van de harmonie was. En ja, ik was lid van de harmonie. En dan gingen we ergens op concert. En dan werd de hele harmonie met een vrachtwagen van de brand vervoerd. Banken achterin, instrumenten laaien. En dan werden we bijvoorbeeld naar zo'n concert gereden. En dan werd weer alles uitgepakt. En dan zegt meneer Guus, we paven nog eentje. En dan gingen we een rondje van de brand drinken. En dat vonden we als harmonieleden wel erg plezant, ja. En dat gold in zekere mate ook voor de schutterij. Dus al die organisaties die dus kenmerkend zijn voor een dorp, de harmonie, de schutterij, het kerkelijk zangkoor, noem maar op. Ja, die zaten voor een deel in dat koor en in die harmonie en in die schutterij, maar waren ook medewerker op de brouwerij. Dus dat was al je kon dus niks kwaad zeggen over de brouwerij, want dan was je tegen je eigen vereniging. Dus wat dat betreft hebben we er heel veel profijt van gehad. En dat is met de jaren is dat eigenlijk zo gebleven. En iedere keer als de brouwerij wat te doen had met de opening van het brouwhuis, zoveel jaren bestaan van het keldertje, is de hele schutterij altijd aanwezig geweest. Ja, wat ook betekende dat de brouwerij, daar ontiegelijk veel mensen uit het dorp zelf op de brouwerij werkten. Die ook tevens lid zijn van de schutterij. Families
families werken hier. Dan krijg je de Goosense Brothers van Wielree. Die waren met 4 mensen hier aan het werk. Hodiamond waren er ook 2. En dan was er nog een oom hier aanwezig. Wij waren met 3 hier. Mijn vader, ik en een broer van mij die was op de filterkamer aan het opereren. Ja, dan heb je er Habet, waren er ook 3 hier. Mijn vader heeft hier gewerkt en ik heb 3 broers en alle 3 die broers hebben ook hier op de brouwerij gewerkt. Dus de familie Habets is ook behoorlijk lang in het bedrijfsleven of in het leven van de brouwerij Brandt geweest. We zijn met 8 kinderen, waarvan er 7 uiteindelijk allemaal op de brouwerij wel gewerkt hebben. Korte tijd, langere tijd. Dus eigenlijk staat er nu Brandtbier op. Had Kikken brouwerij op moeten staan. Na de 3e generatie, dus Frits Brandt, Guus Brandt en Jan Brandt, was Thijs als enige uit de familie benoemd als directeur. En samen met Thijs Brandt is Mat Chamino als adjunct-directeur benoemd. Ik werd in 1976, tezamen met Thijs Brandt, de zoon van Guus, werden wij adjunct-directeur, beide. En in 1978, toen ging Guus Brandt met pensioen, die was toen 68 jaar al. En toen volgden wij hem op als tweehoofdige directie. En wat was een goede commerciant. Hij had echt het vermogen om met een caféhouder ook een zakelijk gesprek te voeren. En toen zijn wij ook op de landelijke tv geweest met, een heleboel mensen zullen dat zeker nog weten, de nostalgie met de paard en wagen. Die door de geul trok om klanten te bedienen en het verhaal van de oudste brouwerij uit 1340. Dus we hebben dat ook commercieel qua communicatietechniek hebben we dat ook heel sterk benadrukt en ondersteund. Want inmiddels is de rest van Nederland net zo trots op Brandtbier als de Limburger zelf. Maar als je er gewoon heel objectief tegenaan kijkt, is het natuurlijk niet de meest ideale locatie om een productiebedrijf wat een hele sterke groei kent, wat wij hadden, in zo'n dorp, midden in een dorpskern te situeren. Dat mogen duidelijk zijn. En dat mensen dat, laten we zeggen, liever niet hadden, dat kan ik begrijpen. Ja, goed. Als je daar bij zo'n bedrijf woont, ja, dan heb je wel een buurman. Ja. En dat was vlakbij. Als je denkt dat je tegenover ons, er lag een kolossale tweekapper, een 2-blokken, eigenlijk een monumentaal gebouw. En dat wordt op een gegeven moment toch gesloopt. En dan komen ook bedrijfsgebouwen terecht. Ja, dan zie je dat toch dat hele straatbeeld veranderen. En dat is jammer. Prima voor het bedrijf, ja, zo is het ook kunnen groeien. Hebben mensen mooi kunnen werken, denk ik. Maar ja, voor ons was het natuurlijk geen vooruitgang. Omdat het hele ensemble van de straat, de dorpsstraat, de mooie gebouwen, ja, die horen dat toch bij. Dat herkent men, daar herkent men het dorp aan. Er zijn veel oud-wielrenaren die spreken mij nog erop aan van als jij hier niet zou wonen en dat huis was er niet meer, dan zouden we gewoon de straat niet meer herkennen. De straat van vroeger, de dorpsstraat, die herken je dan niet meer. Ja, zoveel is eigenlijk al weg.
ik had voor mezelf uitgerekend dat dus zeg maar de financiering van de groei, en groei is natuurlijk toch wat je wil, je merk vestigen, dat is een dure weg. En op een gegeven moment loop je vast. Het is tussen laak en servet in, hè. Daar zit je dan op een gegeven moment met je financiering. Op een gegeven moment was het zo dat na jaren, eind jaren 80 terugkeek, dan bleek dat er zo'n beetje om de 10 jaar, vanuit de jaren midden 60, de omzet was verdubbeld. Dus van 100.000 naar 200.000 hectoliter, herinner ik mij, in 1974. En 10 jaar later was het 400.000 hectoliter. En dat waren forse sprongen die ook de nodige investeringen natuurlijk in dat bedrijf verlangden. Het brouwhuis, herinner ik me, is rond 1980 is dat gerealiseerd. 16 miljoen gulden investering destijds. Hè. Dat waren voor een familievennootschap waren dat toch fikse bedragen. Hè, waar ook de aandeelhouders natuurlijk mee moesten instemmen. Guus Brandt noemde dat altijd, groeien moet je met het principe van het breien van een kous. Je begint aan de tenen, dan kun je niet 2 dagen later zeggen, ik doe het bovenstuk. Nee, dan ga je rustig verder de voet afbreien en dan ga je weer omhoog. En zo hebben we eigenlijk die groei vanuit Wielree, Zuid-Limburg, Limburg, gedeeltelijk West-Nederland, et cetera. Zo hebben wij die groei, volgens dat principe hebben wij die groei kunnen realiseren. Wij hadden een bepaalde grootte bereikt. En dan ga je dus verder, hoe ga je met dat bedrijf verder? En dan zie je bepaalde dingen opdoemen, van bij die hectoliter grootte, ja, hoe moet het dan? Ja, laten we zo zeggen, wij zaten met een enorm groot aantal aandeelhouders. Dus het aandelenbezit was enorm versnipperd binnen de families. En die familieleden die wouden zeggen van jongens, ik heb niks meer met die brouwerij. Ik wil graag mijn financiële belangen eruit losweken. Dat betekende dat, omdat wij het grootste gedeelte van onze winst als het ware nodig hadden om te financieren, de groei te financieren en investeringen te doen, dat de dividendpolitiek voor aandeelhouders nogal zeer matig was. Maar de waarde van de aandelen, die steeg uiteraard wel, omdat het bedrijf rijker werd en groter. Dus de vermogensbelasting die je moest betalen over je aandelen werd steeds meer, terwijl je er veel minder voor kreeg. Dus er zat wel wat binnen die enorme groep aandeelhouders, ook wel mensen die zeiden, ja, is dat nu de bedoeling van eigenaar te zijn, van een mede-eigenaar te zijn van het bedrijf? Ik weet dat ik op een gegeven moment vaker nadacht over dat moment. Kunnen we nog zelfstandig blijven? Toen is er toch de beslissing genomen om niet meer zelfstandig door te gaan, maar zich vast te grijpen aan een samengaan met een grotere broer. Ja, dat was werkelijk een shock. Dat kun je je gewoon niet voorstellen. Dat was een shock voor, nou ja... De kern, de dreun zal ik maar zeggen, die was zo van, we gaan over naar Heineken en ja, dat is het. En de rest hoor je al niet meer zo wat er nog achteraan komt. Ze zeggen, dat kunnen ze niet maken. Ja. En het was een bloeiend bedrijf in de jaren 80, werd een enorme groei gerealiseerd. Hè. Dat bedrijf toen in die fase moest worden verkocht, dat viel niet bij iedereen even makkelijk. Maar ik kan me dat nog heel goed herinneren, dat ook hier in de brouwerij de werknemers allemaal echt verslagen waren dat we overgenomen werden. Ja, dat kan ik me nog herinneren als de dag van gisteren. Iedereen moest in de kantine bij elkaar komen.
zelf mensen die verlof hadden, dat verlof werd ingetrokken. En ja, daar ging Thijs Brandt die mededelingen doen. En toen die zei van, we gaan met iemand samenwerken. En Guus had hem gezegd, als je met iemand samen gaat werken, doe dat met de grootste. En zeker de krant daarna, de dag erna op de achterkant, gij dit weer een bieteke. Ja, dat sprak toch wel heel veel Limburgers aan. Dat was een vrij rationele beslissing, waarvan je eigenlijk hoopte dat het de toekomst van het bedrijf zou gaan verlengen. Dus wanneer je dan op een gegeven moment de keus krijgt om te zeggen, wij kunnen hele goede afspraken maken. En dat hebben we gedaan. En we blijven dan zelfstandig binnen het concern. We blijven Brandt. En je kunt daarnaast je aandeelhouders als het ware ook belonen voor hun trouw in al die jaren. En je kunt daarnaast uiteraard voor grote financieringen weer terugvallen op het concern, wat ook gebeurd is bijvoorbeeld bij de bouw van de nieuwe bottelarij. Ja, dan ga je daar eens over denken en eens over praten. En dat heeft uiteindelijk geresulteerd in de verkoop van de aandelen aan Heineken. Van tevoren had ik dus met 1 commissaris over de situatie gesproken, dat het eigenlijk, naar mijn inzicht, nodig is om voor de verdere groei en ontwikkeling van het bedrijf noodzakelijk was dat we naar buiten zouden gaan. Dat we een partner erbij zouden trekken. Al zal Heineken dat natuurlijk toch iets anders formuleren. Ja. Maar ja, dat was het. Door deze overname konden wij groeien en konden wij nog meer mooiere producten gaan brouwen die de markt vroeg. Dus in het begin ja, een schok. Voor mensen echt schokkend in die zin van, ja, dit kan niet, ze nemen ons iets af. Er is zelfs ooit gezegd van, Den Uyl heeft ons de mijnen afgenomen en nu nemen die Hollanders ons ook nog het bier af. Nou, dat was het sentiment toen der tijd, maar dat is absoluut niet zo. We hebben de jaren dat wij overgenomen zijn, hebben wij een ongelooflijke mooie groei kunnen doormaken. Uiteindelijk is er toch iedereen beter van geworden. Ook de mensen die je nu vraagt van, ben je tevreden over die overgang? Die zeggen allemaal volmondig ja. Qua arbeidsomstandigheden, ja, qua vrije dagen, salaris, opleidingen. Het was niet slecht. We hebben geen efficiency rondes hoeven te draaien. Er was ook geen aanleiding voor toen. Het bedrijf draaide fantastisch. En we zijn toen ongeveer 21% daarop vooruit gegaan. Niet in salaris alleen, maar ook in secundaire en tertiaire voorzieningen, zoals vrije dagen en verlofdagen bij geboorte en et cetera. De overname heeft de werknemer, maar ook het merk geen windeieren gelegd. De investering is wel gedaan. We zijn echt kunnen blijven groeien. Maar het heeft niet lang geduurd. Want er is ook de investering door Heineken gedaan en Heineken heeft het opgekocht en Heineken wil dan ook de scepter zwaaien. In die tijd is het overgenomen van het blijft allemaal zoals het is. Ja. De geschiedenis altijd overnemen en op een gegeven moment. Nou. Dus goed. Het waren veel minder werknemers toen, hè? Er waren veel minder mensen nodig. Kwam ik niet meer met je praten of... nee, dat was gewoon een beetje afstandelijker, vond ik. Er werd een bottelerij gerealiseerd met 2 lijnen om wat flexibel te zijn. Maar de investering daarvan die was fors, zo'n 55 miljoen. Als je dan daar de rendementsnormen van Heineken op loslaat, dan bleek dat wij daarmee in de knel kwamen. En daar is eigenlijk ook mee begonnen het proces van reorganisatie en uiteindelijk dat de brouwerij niet meer
ja, niet meer aan de normen van Heineken kon voldoen. De brouwerij ligt qua industriële onderneming ingeklemd tussen de Geul, met daarachterliggende het natuurlandschap, en het dorp, de kerndorp Wielree, met zijn langgerekte structuur. Daar kun je dus niet meer uitbreiden. Eigenlijk is het bierbrouwproces, met alle respect voor het vakmanschap en de kennis en de kunde die nodig is om een lekker glijsig bier te maken, is het een industrieel proces geworden. Dat doe je dus niet meer in een dorp. Dat kun je dus niet meer in een dorp doen. Dat zijn, tegenwoordig zou je zeggen, dat zijn allemaal hele grote dozen. Vreemde gewaarwording, die dag, die day, zeg maar. Het was echt die day. Dus toen werden we gevraagd om naar het rode gebouw te gaan, ontvangstruimte. En daar kregen we dus het verhaal te horen, tot we inderdaad tot de brouwerij ging sluiten. Ik had het eigenlijk min of meer wel verwacht. En voelen aankomen. Dat het gewoon niet anders kon. Nou, de sluiting van de brouwerij was een regelrechte klap. Daar hebben we ook ontzettend veel moeite mee gehad dat de brouwerij gesloten ging worden. En dat was september 2022, eind september. Ik weet het nog goed, het was echt de zwartste dag in mijn professionele carrière. De dag waarvan ik wist, waar ik echt maanden tegenaan zit te hikken, dat ik tegen die mensen moest vertellen dat hun werk over was. Dat we de brouwerij moesten gaan sluiten. Ja, ik dacht eerst, dat kan niet. Eigenlijk ongelooflijk, waarom zouden ze zo... Kapitaalvernietiging dacht ik eerst een beetje. Maar dan aan de hand even kunnen laten bezingen. Ik denk, ja, die zullen toch wel gepland en gerekend hebben waarom dat ze dat ding dicht doen. Ik denk dat het economisch voor Heineken beter is voor dat te sluiten. En ik denk dat er knappe koppen aan gerekend hebben. Dus het zij zo en dat kun je toch niet tegenhouden. Iedereen had het er wel vaker over. Hoe lang gaat het nog voortbestaan? Maar toch komt zo'n melding dan als donderslag bij heldere hemel. En het was emotioneel voor mij, maar uiteindelijk ook vooral die mensen die hier werken. En ik ben ontzettend trots. En dan moet ik echt zeggen dat iedereen zich daar zo goed door heeft geslagen. Maar ja, we zijn eigenlijk steeds positief gebleven. En het is blijven draaien. We hebben in mijn ogen hebben wij het heel goed afgerond hier. Kijk, de Maastrichtenaar is een ontzettende chauvinist. En dat het uit Wielre komt, dat is natuurlijk, dat het uit de buurt is, dat is natuurlijk ook wel belangrijk. Maar als je naar een Maastrichtenaar vraagt van wijs me de weg naar Wielre, dan wordt het een beetje lastiger, denk ik. Ik denk dat het merk, dat het is waar ze voor gaan. Ik kan me heel goed voorstellen dat zo'n dorp verweven is met zo'n brouwerij. Maar van de andere kant, ik ben natuurlijk al vaker geweest, het groeit en het groeit en het groeit. En op een gegeven moment moet je dan wel keuzes gaan maken, vooral in deze tijd. En ik denk dat de keuze wel goed is geweest om zeg maar, het dorp, zeg maar, een gedeelte van de fabriek terug te geven aan het dorp. Het kan niet op die paar kleine vierkante meters gemaakt blijven worden, denk ik. Om de brouwerij zo duurzaam te maken in deze locatie was gewoon niet mogelijk. Dat was te duur. En deze investeringen, die moet je ook terug kunnen verdienen. En dat terugverdienen, dat betekent dat je nog meer volume moet gaan brouwen. Dus het was bijna onmogelijk om dat hier te doen. En daarhalve is besloten om de brouwerij te sluiten. Wij zagen dat wel aankomen, maar we hadden niet gedacht dat het zo snel zou gaan. Iets meer dan 30 jaar hebben we het daar kunnen rooien. En nu ga je vastlopen. Je kunt dan eigenlijk niet meer iets gaan ontwerpen qua markt.
Dat kan het. Daarvoor zijn bepaalde investeringen nodig. En dat loopt vast. Dus... En dan moet ik zeggen dat het me nu toch pijn doet als ik zie dat er containers staan waar oud ijzer in, gesloopt ijzer in verzameld wordt. Dat doet me wel wat. Maar het is bijzonder jammer dat dit gebeurt. En we hebben gezegd van ja, als je die brouwerij gaat slopen, dan moet je niet alleen naar de sloop van die brouwerij gaan kijken. Dan moet je ook gaan kijken naar dat landschap wat er omheen ligt. Het dorp waar het in ligt, wat dat betekent voor die stedenbouwkundige structuur. Maar ook, wat ga je weghalen aan historie? Vanuit die traditie, het is gevoelig, dat wisten we natuurlijk wel. Maar ook, zitten daar nog relicten of elementen in die brouwerij die je misschien kunt bewaren, ook in een andere setting, als in een park of een groene omgeving. Ik bedoel, de brouwerij was van een dusdanige maat en schaal die toch wel niet helemaal paste bij de maat en schaal van een dorp als Wielre, waar eigenlijk een boerenhoeve al een hele grote hoeve is. Zie je dus nu ook met het verdwijnen van die grote elementen, dat weer dat contact met dat Beekdal, met het Geuldal weer mogelijk is. Maar ook vice versa, dat je vanaf Stokkum, dat je vanaf de Keutenberg ineens weer dat geweldige prachtige kerk kunt zien liggen. Op die terrassen waar het hele dorp op ligt. Dus de contacten met brouwerij in Wielre zijn altijd goed geweest. Dus ik kreeg iedere maand gratis bier. En dus acolyten wisten daar wel de raad mee. We hebben een microbrouwerij, een kleine brouwerij die nu op kleinere schaal de speciaalbieren gaat brouwen. De microbrouwerij is de nieuwe brandbierbrouwerij in Wielre en de kraamkamer van alle nieuwe bieren die onze klanten kunnen drinken. Doordat we hier blijven brouwen, blijft Wielre een bierdorp. Wij brouwen nieuwe bieren, nieuwe smaken, altijd met respect voor de rijke geschiedenis van Brand en van Wielre. Microbrouwerij heeft voordelen. Het herinnert de mensen eraan dat hier een superbrouwerij gestaan heeft. Maar het zal wel altijd zo blijven dat je, als de gebouwen weg zijn, dat je nog steeds kunt zien dat er een brouwerij heeft gestaan. Het gevoel van die 22 jaar, dat heb ik nog altijd, dat zal ik nooit weg gaan, denk ik. Dat blijft gewoon. Ik ben nu 80 bijna, maar dat zou ik nu nog willen overdoen, die tijd. En dan deed ik het ook nog gratis. Zo mooi was het. Als ik dan nu naar de toekomst kijk, dan hoop ik dat de mannen die nu aan het roer staan van de microbrouwerij erin slagen om ook nu weer ervoor te zorgen dat we weer een bierdorp hebben waar het goed is om een stevig glas bier te drinken.